Voilà, bij ieder spel ligt er uitleg. Ik zou zeggen van, probeer er zoveel mogelijk uit en geniet van het spelen. Dank u. Ik heb dat nog nooit gedaan, zo'n volksspelen. Nee, ik kon er mij iets, maar zelfs niet echt veel bij voorstellen. Dus, leg het nog eens uit, Jurgen. Dus je legt dat balletje in het midden van de cirkel. Hallo, hallo. Oh, dat is leuk, ja. Danielke! Danielke. Ik vond het echt heel leuk dat we dat eens hebben mogen doen. Het was ook in het concept van het kasteel. Hè? Ja. Geslaagde activiteit, echt. Ja. Dit is een oude sport, dat is krachtpoepen. Moet je eens na de maaltijd doen. Nee, ik ben een kapoen. Ja, eigenlijk leuk om eens te zien hoe mensen zich vroeger amuseerden. Veel van de ideeën die je ziet, die komen terug in elektronische spelletjes. Dan ben ik zelf niet zo'n spelletjesspeler, maar ik vind dit vond ik best wel leuk. Pas op, iedereen laat de weg. Oh, dat is leuk. Ik heb een beetje het probleem met de kamer vergeten. Voor mij de activiteit is positief voor Jurgen en voor Hilda. Ja.